Goedenavond, zondag 13 november. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Op Neeltje Jans heeft zondagmorgen een paar uur een walrus gelegen. Het was de eerste waarneming van een walrus in onze provincie sinds 1977. Het is natuurlijk heel erg bijzonder. Maar ook wel een beetje verontrustend. Want het zijn dieren die in het noorden leven en hier eigenlijk helemaal niet horen te zijn. En dit is al de derde walrus die we hier in Nederland hebben. Dus dat is eigenlijk wel een beetje verontrustend. We weten niet waarom, maar het is natuurlijk niet helemaal normaal. Hij was alert, we zagen verder geen gekke afwijkingen. Maar hij werd al snel wakker. Heeft eventjes naar ons gekeken en is toen weer gaan zwemmen. Toen wij aankwamen was de walrus alweer gaan zwemmen. Spotter Hendrik Jan van Dijk was wel op tijd. Dan komt hij straks nog met zijn slagtanden. Die komen nu, ja, kijk. Nou, ik woon net aan de andere kant van Rotterdam. Ik was daar aan het wandelen en ik zag een melding doorkomen en ik twijfelde of ik zou gaan. En toen zag ik een foto van die slagtanden. Toen dacht ik, ja, ik ga. Nou, en toen is hij dus ondergedoken en verdwenen. Ik zei net al, het is een beetje het monster van Loch Ness idee. Want we zagen hem net weer gaan en toen hief hij nog even zijn kop op. Maar voor hem is het misschien wel fijn, want het geeft natuurlijk wel wat verkoeling. Ik denk dat er nu aardig wat mensen ook nog onderweg zijn. Dat ze heel erg balen dat hij weg is. Maar ik hoorde net dat hij eigenlijk gisteren ook al gezien is. Dus hopelijk blijft hij nog een tijdje hangen. Prachtig om hem te zien, maar ik heb liever dat hij ergens een plekje uitzoekt waar niet zoveel mensen zijn. In de Lammenstraat in Vlissingen heeft gisteravond een schietpartij plaatsgevonden. Een 33-jarige Vlissinger raakte daarbij licht gewond. De man zou eerst met een hard voorwerp op zijn hoofd zijn geslagen en daarna zijn beschoten. De politie is nog op zoek naar een verdachte. Ook getuigen worden opgeroepen om zich te melden. Een kerkdienst vanmorgen in Sas van Gent. Een ludieke dan wel te verstaan, want carnaval in Betekoppenstad bestaat 66 jaar. Vanmorgen werd dat feestjaar afgesloten met een amazing mis. De dienst stond onder leiding van pastoor Teun. Een gelegenheidspastoor, want in het echte leven is Teun student. We hebben respect voor de mensen met geloof, maar het is wel in eerste instantie een carnavalsmis. En dan staat de leut voorop. De Amazing Miss was het einde van 66 jaar Betekoppenstad. Maar het is ook meteen de aftrap van het nieuwe carnavalseizoen. We mogen weer ook met carnaval. Want we hebben het gemist natuurlijk. We hebben de stoet niet mogen lopen een aantal jaren lang door corona, maatregelen. Dus we kijken er enorm naar uit om er terug weer in te vliegen. De dienst werd afgesloten met een hostie en wijn. En natuurlijk Polonaise. We hebben pepernoten, we hebben marsepein en er is natuurlijk een lekkere chocoladeletter. Allemaal snoepgoed wat we in deze tijd van deze goed heilig wel lekker kunnen eten. Maar in het land van D tot Hontenisse en van Hulst tot aan Katzand is er nog iets waar Rijkshalse naar wordt uitgekeken in deze tijd. Kijk, de deegmannetjes, de deegvinders. Hoe het komt dat deze glinsterende mannetjes van deeg alleen in Zeeuws-Vlaanderen zo populair zijn, is gissen. Geen flauw idee. Regioproduct. Zo hebben we er wel meer, gelukkig. Feit is wel dat ze alleen tijdens de Sinterklaasperiode worden gegeten. Ieder gezin vindt het wel leuk om toch in ieder geval één dag met Sinterklaas echt een speciale maaltijd met deegventjes te hebben. Ja. Allemaal leuk en aardig, maar wat is het nou eigenlijk? Deegvent is gewoon een wit broodjesdeeg. Een klein beetje extra melkpoeier misschien. Sommige bakkers doen er ook nog een beetje kaneel in. Goede deegvent moet kort van afbeet zijn. Lekker mals. Ik vind hem het lekkerst met goede boter, roomboter en bruine suiker. Is dit ook uw favoriete Sinterklaas snoepgoed? Ik vind het wel lekker, ja, maar ik vind het allemaal wel lekker, hoor. Sherin van Anrooy heeft voor het eerst in haar carrière een wereldbekerwedstrijd gewonnen. Dat deed ze bij de Grote Prijs Beekse Bergen. De veldrijdster uit Capelle had niet de beste start en moest zich in de wedstrijd opwerken naar de voorste regionen. Pas in de voorlaatste ronde kon ze bij de kop van de wedstrijd aansluiten na een valpartij van Celine Carmen del Alvarado. Van Anrooy profiteerde hiervan en passeerde de oud-wereldkampioen om zich bij Fem van Empel en Puk Pietersen te voegen. Van Anrooy demareerde in de laatste kilometer weg van haar twee landgenotes. Op het rechterstuk voor de streep kwamen de twee achtervolgers nog heel dichtbij. Maar Van Anrooy hield genoeg over en kon de armen omhoog gooien en de winst vieren.
Meer sport zometeen in een nieuwe aflevering van Omroep Zeeland Sport. Ja, zometeen een volle uitzending met samenvattingen uit de Zeeuwse sport. Je ziet onder meer samenvattingen van de voetbalwedstrijd tussen Odin 59 en Kloeting om de koppositie in de 4e divisie A van het zaterdagvoetbal. En er zijn beelden uit diezelfde divisie van de wedstrijd tussen Goes en Schravenzande. Daarnaast ook nog aandacht voor atletiek, de 54ste mosselloop bij Burghaamstede. En er is aandacht voor zaalkorfbal, de start van de competitie in de Korfbal League 2... met de wedstrijd tussen Top uit Arnhemuiden en HKC. Tot zometeen. Vanmorgen was de mist met de lage bewolking lokaal best hardnekkig. En uiteindelijk was het Vlissingen die als laatste nog last had van deze condities. Rond het middaguur was het ook daar weg en hielden we een overwegend zonnige dag met af en toe wat flarde hoge bewolking. Met een graad of 13 was het aangenaam. Vanavond blijft het helder, waardoor de temperatuur goed kan terugzakken. In Zeeuws-Vlaanderen wordt het vannacht een graad of 2 en aan de kust blijven we hangen op 6 graden. In de nacht ontstaat er lokaal ook weer wat mist, die maandag rond het middaguur zal oplossen. Ook maandag een zonnige dag en wordt het 12 graden. Maandagavond begint de wisselvalligheid en komt er vanuit het zuidwesten nevel en bewolking binnen. Er valt ook wat lichte regen. Dinsdag bewolkt met van tijd tot tijd regen en een toenemende matige wind. Het wordt dan ongeveer 12 graden. Woensdag uit de kust wat lichte buien. Op land blijft het waarschijnlijk meest droog en is er ook veel ruimte voor de zon. In de avond weer bewolkt en periodes met regen. Ook donderdag blijft het erg wisselvallig. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een fijne avond.